En je geen feest vieren? Ja. Ja. Ik hoef er nog helemaal net te sliepen. Hester droomt. Ja. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. We beginnen juist naar kalmte. En wat game dat dan? Nou, die geven zin naar hoe Jan en Mikael trouwen. Die gaan jullie trouwen? Ja. Nou, wat bijzonder. Ja. Ja, en doe net? Nee, ik speel je familie. Say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. Ik met de foto's van de bruid en de bruidegom en in het gemeentehuis. Ja, ik moet kijken of ze de handtekening hebben gezet en zelf een handtekening zetten. En hoe heet dat? Even nadenken. Oh ja, getuigen. Als er nog kinderen zijn die naar de wc toe moeten, het kan in het gemeentehuis niet. Is it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Het thema van de kinderboekenweek is feest. Dus de eerste periode hebben we gewerkt aan het thema feest. En we hebben een woord gemaakt met de kinderen over welke feesten zijn er allemaal. En toen kwam trouwen naar voren. De bruidegom had een netjes pak aan en de bruid had een mooie jurk aan. En toen vroegen we, zijn er ook stelletjes in de klas? Zijn er ook kinderen verliefd op elkaar? Nou, ze staken direct hun vinger omhoog. Dus toen hebben we gevraagd of ze dat wilden. En ze waren meteen blij en enthousiast. En Marianne woest dat wel? Ja. Ja, nou ook wel met mij. Just say I do. Oh Janne, gaat het goed? Ja, maar... Of is het leuk om te trouwen? Ja. Ja? Tell me right now, baby, baby. Oh, it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Nee. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Nee, dat serieus niet. Jawel. Jawel. Serieus niet. Jawel. En wat zie je hier met prachtig mooi uitzees. En alle hier een blam op het baast. Nou, dat ik al helemaal Janne, jij mag de rechterhand geven aan Mikael. Mikael geeft de rechterhand maar aan Janna. Ja, zo hoort dat. Mikael Kelderman, neem je aan tot je vriendin Janna van Assen en beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan vriendschap heeft verbonden. Wat is hierop jouw antwoord? Ja. Janna van Assen, neem je aan tot je vriend Mikael Kelderman en beloof je trouw alle plichten te zullen vervullen die de wet aan vriendschap heeft verbonden. Wat is hierop jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand dat Mikael Kelderman en Janna van Assen door vriendschap aan elkaar zijn verbonden. Er mag gezoend worden.
misschien als ik wat niet wat. Ah, goeie. Hoe gaat het met de handel? Bergen ja, wie mij net maar opereren. Ja. Dat draait flink, maar Wat zei je? ik zou het draaien was flink, maar je hebt aardig droog. Daar hebben we in de regel net zo volle les van, joh. Nee, de meeste komen het al wel. Hé? Dat stukje zie je deze week dat materiaal weer insloten worden. Dat kent wel wat minder waarde, hè, maar omdat het hier dan maar 1 keer in de week binnen, moeten ze toch even daar. Daar hadden wij nog les van. En heel je wat leuke klanten in Burgen? Wat een leuke klant binnen. Ja, hele leuke klant. Jij hè? Mooi, deze was zelf ook altijd heel fleurig. Wat zijn jou? Deze mensen zijn zelf ook altijd heel fleurig. Die stralen echt uit dat ze een stukje werkvreugde hebben. Dus dat is wel heel leuk altijd. Ja. En dat is dan een reden voor jou om hierheen te gaan? Mede, ja. Ja, de keus en gewoon het leuke, ja, het spontane helpen. Vind ik belangrijk. Ja. Daar is het. Jouw of hier zo? Wat we hier nog wel even weten, wat heel helder. Lekker brie voor op toastjes. Want dat is echt waar van wat lekkers. En cheese van de ambachten. Ja, lekkere kruidjeskaas. Lekker pittig. Ik geniet ervan. Ja, bedankt.